Lid Ram Sukul. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, de minister is heel snel erover gegaan. Maar op 26 februari 2026 hebben we een motie aangenomen. Met algemene stemmen, voorzitter. Dat wil zeggen, het hele parlement heeft voorgestemd. En een van de besluiten in de moties is binnen een redelijk termijn van 30 dagen de Nationale Assemblée volledig en schriftelijk te informeren, CQ te rapporteren over de financiële positie van het SZF, inclusief liquiditeit, schulden, vorderingen en lopende verplichtingen, de huidige governance structuur, interne controlemechanismen en naleving van statuten en directiereglement. Lopende contracten met externe dienstverleners bij zowel het SZF als ziekenhuis Wanica, inclusief de gevolgde procedures en financiële consequenties voor de financiële huishouding. Het volgende besluit was over te gaan tot nader onderzoek. Laat ik naar het volgende gaan. Het lopende intern onderzoek binnen het Staatsziekenfonds zo spoedig mogelijk af te ronden en openheid van zaken te geven, ten einde de transparantie te bevorderen en het vertrouwen in het staatsbedrijf te waarborgen. 63 dagen verder zijn we vandaag, voorzitter. Vandaag is het 63 dagen verder. Wat hebben we ontvangen? Niet eens een kladblaadje waar er iets op staat, voorzitter. Niks. En vandaag zegt de minister 63 dagen nadat we hem 30 dagen hebben gegeven, zegt hij binnen kort termijn. Hoeveel is het? Hoe kort is dat termijn? 63 dagen zijn al voorbij. Was dat kort? Hoe kort wordt het? Wanneer krijgen we? Hoe serieus wordt DNA genomen? Nee, maar niet. Hoe serieus, voorzitter? Dat is jammer. Lid Jones, hou je mond dan. Nee, ik kan niet praten. Ik kan je buiten zetten. Ik kan je buiten zetten. Wil je naar buiten gaan? Wil je naar... Luister nou, Lid Jones, als je door de zaal schreeuwt, kan ik je buiten zetten. Je gaat niet door de zaal schreeuwen, dat kan ik niet. Ik kan het niet accepteren. Ik kan niet schorsen. Politie, Lid Jones kunt het zaal verlaten. Politie, ik vraag de politie om Lid Jones om buiten te zetten. Nee. Kan Lid Jones naar buiten? U gaat naar buiten. Nee, dit kan ik niet accepteren hoor. Jij gaat naar buiten, dat ga je doen. Nee, je gaat eerst naar buiten, dan ga ik schorsen. Je gaat eerst naar buiten, dan pas ga ik schorsen. Nee, zo gaat het niet Engels op de regels. Lid Jones, wilt u naar buiten gaan? Ja, gewoon een mooie stelling aan. Politie, ik vraag u om Lid Jones om op buiten te zetten. Ja, ik schors de vergadering en Lid Jones mag naar buiten. Dat doe je altijd. Ik hervat de geschorste vergadering. En daarnet is er iets gebeurd in de zaal. Lid Jones, de samenleving kijkt ook nog naar die vergadering. Dus mijn verontschuldiging daarvoor dat het zo is gelopen. Maar het is niet mijn bedoeling om mensen buiten te zetten. Maar in de vergadering zijn er wel regels. Ja?